allemaal. We gaan weer een dicté opnemen. Ik heb in de tuin allerlei lettertjes en getallen verstopt, of vooral getallen verstopt. En bij elk getal hoort een woordje. Zodra je een papiertje ziet, ga je maar roepen. Stop, stop, stop. En dan zal ik het woord vertellen. En als de kat weer door het beeld loopt, gezellig, die doet gewoon mee. Roep maar stop als je een blaadje ziet met een getal erop. Oh, ik hoor jullie roepen. Het getalletje 1. Hartstikke goed. Schrijf op kaart. Kaart. En je weet, je mag hem op pauze zetten. Hebben jullie er een gezien? Hebben jullie er een gezien? Oh, hier hoor ik heel hard geroep. Goed zo. Het nummertje 2. Schrijf op kast. Schrijf op kast. Hier hoorde ik jullie net ook roepen. Inderdaad, het getalletje 3. Schrijf op lont. Lont. Het is net paaseieren zoeken, hè, jongens. Welk getal zien we nog meer? Zien we ergens papiertjes? Goed zoeken. Ah, hier bij de konijntjes. Nummer 4. Schrijf op kans. Kans. Gaan we weer verder zoeken. De appelboom. Met nog lang geen appels eraan. Oh, hier zien jullie ook een getal. Getalletje 5. Schrijf op korst. Korst. Gaan we weer verder zoeken. Zien jullie ergens getalletjes? Roep maar stop als jullie er een... Oh, ik hoor jullie al. 6. Schrijf op nest. Nest. Een molletje wat hoofdpijn heeft. Hij heeft een balletje op zijn kop gekregen. Nest schrijven we op. We gaan door met zoeken. Kijk goed of je ergens een getalletje ziet. Oh, hier hoorde ik jullie roepen. Ja. Getalletje 7. Schrijf op fiets. Fiets. En waar, oh waar, zien jullie nog een blaadje met een getal? Hierboven, ja. Getalletje 8. Schrijf op vest. Vest. En zien jullie ergens nog een blaadje? Ja, inderdaad, daar. Getalletje 9. Schrijf op film. Film. En waar, oh waar, zien jullie nog een blaadje met een getal? Oh, ik hoor jullie heel hard roepen. Inderdaad, 10, de laatste. Schrijf op berm. Berm. Hartstikke goed. Nou, dat was het tuindicté. Jullie hebben heel veel woordjes gezocht, heel veel woordjes gevonden. Maak een foto van het blaadje en stuur hem op naar de juf. Tot ziens. Hartstikke goed gezocht. Dag.